ketelaar die even moeite had om het te vinden, maar het is toch gelukt. Een gepaste kledij, groene tinten zie ik. Precies. Ik ben uit mijn comfortzone getrokken met mijn jasje. Helma Ketelaar uit Hilversum, zij heeft ook een bundel op haar naam. Helaas niet voor mij. Zo heet hij dan. Oké. Okay. Okay. Helma Ketelaar. Dankjewel. Dank jullie wel. Ik ga jullie een aantal gedichten brengen. Ik dicht al vanaf mijn 50ste, dus ruim. Vanaf mijn 12ste, dus ruim 50 jaar. Vanaf mijn 50ste. Nee. Toen was ik al heel oud. Ik begin met een gedicht toen ik deze bundel ging brengen naar mijn oud-collega wethouder, die toen wethouder LHBTI was in Hilversum. De eerste bundel gaat. Oh, en dat is gedicht 2 en 3 over mijn ervaring in een relatie als de ander toch niet zo hetero blijkt als jezelf. Gedicht 4 was ik eerst niet van plan, maar de actualiteit vraagt een beetje steun aan de vrouwen in Spanje. Dus ik heb hem er toegezegd. Je komt er wel achter. Teruggeschonken ritme. Gisteren was een rijk gisteren. Welkom schonk meer terug dan ooit verwacht. Gisteren was me langer bekend als broodnodig voor vandaag. Een blijvend mooi vandaag, waar ik van droomde. Gisterenochtend liet gisteren me zien dat het een belangrijk gevoelig vandaag was. Vaart was er niet. Afdwalende gedachten volop. Gedachten uit verre tijden. Gedachten, gevoelens. Te lang niet herkend, weer even terug om weg te gaan. No guts, no glory. Mijn vandaag en zichten op morgen weten dat moed uitbetaald. Gisteren wist ik niet hoe me te kleden. Was woorden kiezen opeens best lastig. Met jurk en hakken, golvende lange haren ging ik op pad naar daar waar veel gisteren ligt. Veel gisteren, dat daar altijd, altijd weer, of tot toen, altijd weer. Gisteren koos ik om gisteren nog eenmaal te voelen als gisteren en bevrijd daar te laten. Gisterenavond liet vandaag, vandaag en morgen, vanaf gisterenavond voelen, ervaren, beleven. Vanaf gisterenavond is ritme terug. Lichter leven, plezier, muziek. Vandaag en morgen maken blij. Rijk, ritme, plezier. De dag is altijd langer dan vandaag. De moed van gisteren schonk gisterenavond ritme. Vandaag en morgen blijvende genoegens. En deze komt dus uit deze bundel. Vernieuwd. Zelfvertrouwen. Gevoel van eigenwaarde. Van vanzelfsprekend naar heel ver weg. Verstopt. Onzichtbaar als vol vlekken verkreukelde stof. Vol vlekken verkreukelde stof vol blijvende belofte. Van blijvende waarde. Door oprechte, intense gevoelens weer vlekvrij en stralend, vernieuwd. Klaproos. Je stond op het bloemenspel dat ik onbevangen als meisje speelde. Ik genoot van je. Je stond in mijn tuinen waar ik steeds minder onbevangen als vrouw was en tuinierde. Ik koesterde je. Je was in juli bij dat Franse beekje waar ik dwalend onderweg als vrouw reisde naar mijn vakantie thuis. Ik bewonderde je. Je komt steeds weer terug. Eenvoudig, krachtig en vanuit jezelf. Ook ik ben weer die onbevangen vrouw. Ik dank je. En nu deze met een knipoog, maar wel en mijn hart naar de Spaanse vrouwen die het WK wonnen vorige week. Een knietje.
Ik kom uit een hele grote katholieke familie. Dat is misschien wel handig om te weten. Het was feest in de pastorie. Een familiefeest. Een besloten familiefeest. Ik was groot genoeg. Groot genoeg bevonden om mee te feesten. Ik was benieuwd. Een heel klein beetje op weg naar volwassen. Er werd gedanst. Ik werd gevraagd. Dat leek me eigenlijk niets. Maar het was feest. Er was familie. Het was familie. Dus eigenlijk geen keus. Tot de dans werd gestart. En ik, wat voelde? Mijn danspartner duwde iets tegen. Tegen mijn buik. Hoe en wat wist ik niet. Wel wist ik, zo voelde ik, zo intens diep in mij. Dit wil ik niet. Dit hoort niet. Dit past niet. En toen maakte mijn knie een einde aan de dans. Mijn knietje kwam snel tussen beiden en maakte het af. Ik leerde als jong meisje mijn grens stellen. Want die me lief leken op een, dacht ik, veilig feest, deden net of ze het niet zagen, merkten. Vroegen of ik niet van dansen hield. Van dansen wel. Hoe legde ik hen dat uit? Mijn onbevangenheid was ik kwijt. Van een onbevangen meisje werd ik voor altijd een oplettende, alerte vrouw. Helaas. Tevreden. Wandelen. Gedachten. Thuisgelaten. Vrij. Vogels. Centrumgeluiden. Wind door mijn haren. Wind op mijn huid. Geluiden van startende avond. Wat ruis in mijn oren trekt weg door rust. Hier. Nu. Het is. Ik ben tevreden. En als laatste een heel kort gedicht vanuit mijn levensmotto. De dag is langer dan vandaag. De dag was er al toen ik hier kwam. De dag gaat door als ik ooit ga. Welke kleur, inspiratie, gedachte en kracht wil ik de dag meegeven? Mooie middag allemaal.